Je wilde wel kijken. Je wilde wel kijken. Be more cloud agnostic. Hij wordt wakker als jij thuis komt. Daarna. daar aangekeken, fair. Oh, you took -1? Kijk hoor, hier iets is
Maar
weer. Jeetje, wat een mooi. Ja, maar toen je gisteren keek. Anders, zeg maar, gewoon platen van €3. Dus daar hoef je niet meer aan te rekenen. En mij niet. Ik alleen maar elkaar daarin geven. Ja, dat denk ik ook. Nou ja, ik heb een
Ja,
Bij de vier heb je heel veel
Nee. Laatste moment dat ik het nodig heb. Dat hebben ze dus nog. Ja, toen